Vroeger ging je met je 65ste met pensioen, maar dat geldt zeker niet voor deze Citroën Traction. Deze is te huur als trouwauto en in die zin staat hij hier ook best op zijn plek. Want hier achter me binnen vindt voor de derde keer de jaarlijkse trouwbeurs plaats in Middelburg. Mannen zijn er meestal niet zo van, hoor, van de bloemen. En die zeggen tegen de vrouw, zoek jij het maar uit. Maar volgens die etiketten hoort de man het eigenlijk ook uit te zoeken. De bloemen voor de vrouw. Dus ja, het hoort dan eigenlijk ook wel dat de man dan ook nog een corsage op heeft. Komen er bij jou ook mannen langs die het boeket zelf uitzoeken voor de vrouw? Niet zoveel. Ik hoorde net iemand die zei tegen mij, mijn man moet het doen. Mijn aanstaande man. Maar ik heb ze bij mij nog verder niet voorbij zien komen, nee. Echt een damesaangelegenheid. Echt een damesaangelegenheid, ja. Je ziet verschillende trends. Nude lace, dat zie je hier ook. Kleur eronder, wit kant eroverheen. En mooie lage ruggen of met kant eroverheen. Glitters zie je ook heel veel, mooie strassteentjes. Allerlei soorten modellen. Over het algemeen, de meeste bruidjes trouwen toch in het wit of white, ivoor. Ja, dat is gewoon geliefd. Ik bedoel, ja, je kan dat 1 dag in je leven doen, dus dan willen ze dat ook gewoon echt graag doen. Ja, en het staat van oorsprong natuurlijk voor maagdelijkheid. Maar ja, dat is er in de 21ste eeuw ook wel vanaf, denk ik, met de trouwdag. Ja. Wanneer ga je trouwen? 21 mei in 2016 pas dus. 21 mei 2016. Je bent nu al voor een jurk aan het kijken. Ja, inderdaad. Ik dacht, het is nu dicht bij huis, dus dan kunnen we daar alvast gaan kijken, toch? Wat ideeën opdoen. En 1,5 jaar de tijd om op gewicht te blijven. Ja, ook dat. You're so desirable, I can't resist you. You're so desirable, I have to give in. Wel, de 2 bruidsmeisjes, we hebben nog niets gevonden, maar we moeten alle 2 hetzelfde kleedje aan hebben. In een pastelkleur, maar dat weten we nog niet. Heb je hier al iets kunnen zien? Nee. Wat is de laatste trend in bruidstaarten, mevrouw? De laatste trend in bruidstaart, het is zo verschillend. De laatste trend is out of the box denken. Dus out of the box? Out of the box. Niet het klassieke standaard bruidstaart, maar net als deze mooie herfsttaart gewoon zoiets moois maken. Ik zit met een taart dan ook een beetje in de box te denken. In de zin van een taart waar misschien de bruid zelf uitkomt. Nou nee, die doe ik nog niet. And so I'm glad you've got my heart like a butterfly on a pin. You're so desirable.